Maar ik zal dus je meenemen in mijn hier- en make-up routine. Dus het bovenste stukje zet ik even vast. Nou, ik doe eigenlijk 4 keer even staan. En dan draai ik hem eromheen. Draai ik de krult eraan en dan ging ik langzaam naar beneden. Doe ik heel voorzichtig aan de voorkant. En dan kijk ik mooi op mijn make-up op. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik hier lees een opmerkingje onder een vlog van hey, du hast in wereld iets zo mooi. Nou, je hoort net. Maar daar zie ik bij van hoe dost u dat het niet? Wat is die hierroutine? Wat is die make-up routine? Nou, ik ga wel eens eerder even een paar blinkjes zien, maar nou, ik denk de ben je het voortzaken, een squalle eel is een beppe Klaasje. Ik denk, ik zal je eens even zien hoe ik dat doe. Nou, gewoon door de week doe ik net zo volgen. Dan is het hut. Maar omdat de bandjes nou voort binnen, laat ik je even zien wat ik dan ongeveer doe. Ik doe eigenlijk maar 1 keer in de week echt met hier een beetje stylen. En voor de rest van de week kan ik dan wel heel iets wat mij. Dan ga ik het 3 of 4 dagen los. En dan 3 of 4 dagen vast. Maar dan was ik het. Dus ik was eigenlijk met hier maar 1 keer in de week. Dan ga ik juist de jongen die in. Dus dat is nou vannacht opdroegen. Nou, dan zit het een beetje uit. Nou, ik krijg niks. Een beetje, ik ga heel stug droeg hier. Maar dat houdt wel in dat als ik er dan krul niet zet, dan dat ik heel lang zitten bleef. Dus dat is weer een voordeel, zeg maar. Qua kleding. Nou, als ik een spiekerbroek en gewoon een shirt aan heb, dan is het vaak zo dat ik dat moa's uitzacht ga. Dat is in dit geval extra. Meestal zie ik de jongens van het warm kleden uit, dan is het nog wel eens even wat spectaculairs. Maar als ik het moa's was, dan ben ik wat inspiratieloos en dan werd het vaak gewoon een broekje en een shirt. Viel me eigenlijk het lekkerst in. Het mag vooral lekker zitten. Net te strak, gewoon lekker. Dat vind ik lekker zitten. Dus dit is de outfit of the day. Ik mag nog even het scoren, maar dat doe ik aan zo. Maar ik zal dus je meenemen in mijn hier- en make-up routine. Dus ik laat je zien hoe ik dat doe als ik iets ga. Dus dit is net gewoon een troddewiekse dag, maar nou, stel ik ga wat leuks of een uitje. Hoe doe ik dan mijn hier- en make-up? Dus ik neem je mute mee, via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, allereerst, ik doe eigenlijk altijd eerst mijn hier. Dan zet ik dat in de krul. Dan kan die krul een beetje awkward, neem ik dat. Want als ik ze voet met de vingers er terug in gaan of met de wassel, dan is het vaak wordt het weer pluizig. Dus ik doe eerst altijd mijn hier en daarna nou, leg ik mijn krul ook wel in. Doe ik ondertussen mijn make-up. En als de make-up dan klaar is, nou, dan doe ik het hier weer in de stijl. Maar eerst zie ik dan vaak al mijn spullen. Nou, wat broek ik van mijn heer? Even zien. Een wassel. Heerlijk. Nooit zo vol trouwens. Beschermingsspray, net onbelangrijk. En jongens, broek ik eigenlijk alleen nog maar mijn stijltang. En ja, ik maak mijn krul heel vaak gewoon met de stijltang. Dat bevalt me het allerbeste. En dan wordt het een mooi beetje een natuurlijke krul. Net echt zo'n pieper, gewoon een mooie slag. Daar hou ik van. Ik zet het eerst nog wel wat stieven, maar in de rest van de dagen dan wordt het mooi een slagje. Dus ik broek een stijltang. Maar er zit wel op de zijkant echt nog van die verwarmingselementen, zeg maar. Dus dan, als je hem er dan omheen draait, dan wordt het wel echt verwarmen. Dus die broek ik, die zet ik vast even om, kan die warm worden. Dus ja. Kan die warm. Nou, ik zet hem net te heet. En dan spray ik eerst met hier even in mijn beschermingsspray. Want dat vind ik wel belangrijk. Want hier moet wel een beetje beschermen. Ik hou heel droeg hier. Ga ik het altijd al gewoon, dus het is net alleen nog maar van het stijl en van het blonderen. Ik hier vroeger als iets van al echt pluis en krul hier. Dus als ik dat dan uitkwam, dan werd het altijd wel wat pluizig, zeg maar. Maar dit is het. Als ik dan weer hier doe, dan verdeel ik het vaak in 2 delen. Even zien. Zoiets. En dan zet ik dit even vast met een klem. Dus het bovenste stukje zet ik even vast. En dan begin ik met het onderste. Nou ja, en dan ga ik eigenlijk plukje voor plukje bedel. En zoals ik zei, ik maak het mezelf altijd wel zo makkelijk mogelijk, net te ingewikkeld. Hou ik me van. Maar het lees warm wezen. Die is nog even bezig. Dus ongeveer zulke plukjes. Net te liets, gewoon een beetje in het middel. Net te dik, want dan wil het echt net. Maar ja, en ja, dat het bij mij werkt is natuurlijk heel mooi. Maar ja, bijvoorbeeld bij mijn zusjes, die hebben heel mooi geleid en de zon hier.
En het zit wel even mooi, maar dan wordt de krul heel gauw uit. Dus ja, daar zeg ik van, het is in mijn geval een beetje een voordeel dat ik droog hier ga. Meestal, dat jet heel negatief, maar het is ja, van het behoud van de krul wel heel mooi. Het blijft wel langer zitten. Dus ja. Dus als je het thuis probeert, is het een keer wijs dat de krul er dus wat gauw uit als het gewoon heel mooi glad is van hier. Nou, ik doe eigenlijk 1 keer even zo. En dan draai ik hem eromheen. Draai ik de krultang en dan ging ik langzaam naar beneden. En dat is het eigenlijk. Zo. Nou, en straks ga ik plukje voor plukje weer. Oh, nu nog een plukje. Dus ja, net heel ingewikkeld eigenlijk. Het is alleen dat ik heb wel heel volle hier. Dus best wel even bezig, zeg maar. Maar zoals nou, dan ga ik er even tiert van. Dan meestal plan ik dat extra en dan weet ik van, hé, als ik jong doe, dan kijk ik normaal, dan ga ik alleen tiert of nog meer. Om dat even te doen, zeg maar. Dus zo dat het vaak wat. Nou, achter ook altijd alleen nog een beetje onder een krul, of wat meer. Dat het wat naar achteren zakt, want je valt toch aan het bovenste hier weer omheen, hè. Dus alleen nog onder hier is wel heel mooi. Nou ja, zo denk ik het hele hier weer deels, zeg maar. Krultje erin, draaien. Nou, zo. Dit is het eigenlijk, stel dat ze volle vraag, hè. Nou, ik zal even sferen. Orenkant. Nou, ik pak altijd mijn pluk hier in de moeilijk. Ik steek verset op mijn klem, maar dit is mijn gewoonte. Het gaat wat sneller, nou, dan moet ik zeggen. Nou, en ik hier ook weer alles wat een beetje achter op de holle valt, doe ik alleen nog onderin wat een krul. En hoe dichter ik bij mijn gezicht kom, doe ik wat de krul wat heger en wat stiever is. Maar dat het in het gezicht iets meer krul is dan achter. Het onderste gedeelte al klaar. Staat met z'n volle vlak. Dus je wil je vast zit wat meer krullen. En achter alleen nog een beetje onderin. Nu gaan we naar de bovenste. Nou, dan zet ik het wel even vers met een klem. Als praat, zo moeilijk hè. Zo. Nou, dat verdeel ik dan weer in stroken. Dus het bovenste gedeelte stroken pak ik eerst achterwaaier strookje. Die doe ik eerst. Oh, mijn wassen valt erin op plat. Zo. Nou, eerst daar hebben we 1 keer helemaal dat een beetje de plusjes voor gedaan. Ik heb best wel plus hier. En dan krul je. Eigenlijk hetzelfde principe. Maar iets meer krul dan onder. Dit valt er natuurlijk een beetje doorheen. Dus ook iets meer, iets langer mijn best. Nou ja, en dan een krultje. Volgende plukje. Oh, dan ga ik een krul niet zeker. Oh, maar net waar ik hier. Nou, ik wil altijd wel beschermingsspray erin, want ja, het is natuurlijk wel hitte als het ombrengt op hier. Dus ik wil wel zingen op mijn hier wijzen. Moet wel even mij kennen doen. Dus viert dat nooit. Elke keer als er iets met warmte dorst, spray het in. Net 1 keer oorslaan, want dan is het al te luid, dan haast het al verbangen. Dus gewoon altijd doen. Net oorslaan. Ik ben echt zo'n kleun, jongens. Ik ben net echt makker van die make-up en hair tutorials, ja? Dus dit is eenmalig. Maar ik doe mijn best. Nou, pak ik weer volgende strook, pak ik weer zo'n hele baan. En de rest gaat weer in de klem. Ja, tegen nou wat zei, ik ga meestal de muziek hoor. Maar ik denk dat het wel heel lawaaiig. Het is hier al wat hal. Dus ik denk dat dan de muziek er nog weer onder wordt het wel heel lawaaiig. Maar meestal ga ik de muziek al serieus. Ik op een muziekbox. Daar ga ik je meestal, nou ja, daar ga ik meestal even muziek op. Dat vind ik wel leuk. Dat het hier wat sneller mooie muziekjes draaien wil je er meer. Lekker mij blaren. Blijf krijg ik van die lange handen. Heb je dat echt altijd? De hand zei hij hield het al. Lange handen van. Ik ben blij dat ik dat niet elke dag hoef te doen, want dat weer net gebeurd jongens. 1 keer in de week is meer dan genoeg. Heel de keer als er echt nog een extra feestje haast of de size van iets bijzonders, dan dat doe ik dan een keer, maar dat was echt maar 1 keer in de week, want het is net mijn hobby. Ik vind het wel leuk om me verzwaren en dat zo uit te zien, maar
Ja, gewoon een knoetje vind ik echt prima, jongens. Hè? Het zit echt wel lekker. Lekker hier uit de slip bij. Echt net gek. En dat ik ook best wel lang hier bovenop. Dus het is altijd een hele klus om dat al die krul te krijgen. Shim. Hoppa. Lekker lang is wat, man. Draai. Kost het vooral heel veel tijd. Dat zeg ik. Dit is eenmalig zo'n tutorial, jongens. Hè? Ik weet net wat ik al je nog mee vertellen natuurlijk. Ik vind het wel knap van die vrouw die het er elke keer met deze betekent. Want ik ga maar hier staan, of eigenlijk twee. Dat is of los met krul. Of een knoet. Een makkelijke knoet. Dat is het. Meer opties ga ik eigenlijk net. Wat dat betreft ben ik net zo'n famke die tegen mij ompielt en flesjes. Dat ga ik net vaak. Ik ga wel eens een flesje in gooien, maar nee, dat is het eigenlijk. Of los, of gewoon een losse knot. Nou, we takken op het laatste plukje, jongens. Jippie. Daar gaat hij. Nou, maar we zijn sham. Zak het ook wel net. Nou, stekker eruit. Lees ik altijd over de kant. Heel weet het nou net, maar ik ga me zo aanwenden dat er echt heen glijdt dat de benen net ook. Ik heb het ding met de niet. Nou, nou, werd heel veel mensen de fout maakt is dat ze voeten direct eronder zitten en de vingers er terug. Mijn tip, doe het net. Laat ze lekker een jellowwerk of zo aankwallen de krullen. Vader staat er goes mij die vingers en überhaupt mijn was, want dan kaast alles er weer uit. Dus ik doe vaak dus eerst zo. En dan smiek ik het alleen nog een beetje achterover, als ik mijn make-up natuurlijk niet doen. En dan ga ik deze lekker leuk. Die doe ik altijd even in mijn hier. Zo. Doe ik heel voorzichtig aan de voorkant. En dan kijk ik mooi mijn make-up aan. Dus dit is deel 1. En dan gaan we op naar deel 2. Make-up. Dan qua make-up. Ik had altijd een heel volle les van acne. Dat is nou vrij rustig. Ik had altijd nog wel wat plakjes. Het is altijd wat droog en vet in hoed. Dus het is altijd wat ziekje. Wat ik heel belangrijk vind is, maar was ik altijd mijn gezicht, maar je liet een face wash, maar net met de volle troep erin. Dus echt gewoon alleen maar water, maar gewoon lekker goed skin aandeppen. En dan broek ik altijd een dijcreme, maar dan wil mijn SPF erin. Dus wil dat het voelt een bescherming zit. Dus dat hier ik van de morgen al in. Dus dat zit er al op. Dus een beetje dagcreme. Ja, nou, dit ben ik dus. Dit is Toos Make-uploos. Ja, dit ben ik. En wat ik dan broek gewoon door de weken is eigenlijk alleen nog dit. Dit is een rouge en lippenstift. Nou, dit broek ik op de wangen, op de lippen. Ik kaam in wenkbrauwtjes in mij. Ik doe een lidslijntje vanuit de midden naar de zijkant. En wat mascara op de wimpers. Dat is het wat ik gewoon door de weken broek. Maar zoals ik zei, we gaan het even iets meer als oors doen. Dan krijg ik er vaak een feestje of een uitje of zo wat. Dus dan komt er nog wat bij. Dan ga ik foundation. Ik ga, ja, dus een beetje zo van het camouflage, concealer. Ik heb mooi de stipjes mee voortwerken. Dit is een fixing spray. Bloot het mooi zitten, wat langer. Mijn lippenstift, lipliner. Nou, dat droeg ik dus echt op de lippen helemaal op een top gewoon. En 2 sponsjes. Dus dan is dit mijn hele combinatie, zeg maar. Dus valt eigenlijk nog wel wat daar, maar iets meer als oors. Ik zal even mijn make-up doen. We beginnen aan bij stap 1. Oké, stap 1. Dus als ik wat meer als meer doe, net gewoon door de weken, dan broek ik vaak mijn camouflage stick concealer. Zoals ik zei, ik ga altijd wel een beetje plakjes. Ik maak echt niet meer klein, want ik zie er altijd onder. Niks aan, dus als je hem het haar, ja, echt vetkak. Wat gisteren doen, gezicht goed, skin houden. Het is hormonaal, dus gisteren eigenlijk heel weinig. Maar meestal zeg van, oh, maar is dit eten of dat eten. Ja, iets minder suikers en iets minder melkproducten helpt wel, maar het is vaak toch iets hormonaals. Dus wat ik hier toch van mijn 15e tot mijn 30ste of zo. En dan is het echt niet meer puberacne, zeg maar. Dus sommigen hadden gewoon wat meer les dan de oren. Ik ben al heel blij dat het nou is wat het is. Dus, en ze nou dan eens een poekeltje, hinder ik niks. Als het maar net helemaal onder zit. Daar is niks onder. Dus tip van Flip, camouflage stick.
En dan stip ik gewoon die mooie reden stipjes al hier even wit om. Iets moeite. Nou ja, als je dan shirt ik nog wat meer dan dat deze shirt. Hier heb ik wat even klauwtje ook. Maar net hè, net waan. Ik doe vaak even hier bij mijn bovenlip. Ik heb er altijd wat een reetvlekje, dus doe ik al een beetje daarop. Dan kan met de lippenstift wat mooie tekeningen. Nou ja, en mijn been ga je natuurlijk altijd slapeloze nachten. Budget wallen, dus ik doe altijd een beetje hier en een beetje daar. Net te volle, want dan gaat het in al die mooie groefjes zitten die we daar hebben op ons leven. Maar zo weet je. Nou, dat is het eigenlijk. Dat is mijn concealer. Gewoon een foundation in mijn eigen huidskleur. En dan zet ik bij SPF op. SPF 20. Dat vind ik wel heel belangrijk. Dus ik zie goed naar maskeerpast. Goede investering. Nou, is wat bescherming. Heel iets beetje, net een volle drupje. Ik hou net van zo'n hele dikke onbakte hoed. Dat vind ik zelf net mooi. Maar nog een beetje gewoon ik eigen hoed erin het zien wezen. Die mooie sproetjes met links. Maar dat helemaal voor, dat vind ik schande. Nou, ik haal altijd de restjes er even zo af. En dan fixing spray door heel volle pas naaide het op. Ik doe het vaak no. En dan wordt het er mooi betrokken. Dus even 4 spuitjes fixing spray. Begin ik met mijn lichtste spoensje ook even een beetje mijn de concealer zeg maar, die ik die in heb. Dus even mijn walen lekker voor het werken en mijn acne-bultjes. Even een beetje erin deppen. En dan bij de fixing spray dan loopt het voort mooi op zijn plak. Dus dat is ook fijn. Maar in de rest van de dag dan gaat het toch altijd wel ja, wat voor foundation spul als de gast. Vooral met het hitte wagen. Dan wil dat wel. Pak ik de grutter van de grutter oppervlakken. Nou, wat ik als tip krijg ga is probeer het zo vol mogelijk omheen te smarren. Dus dat is een onmestig die in haar. Nou, wat iets wieter. We gaan net smarren mee. Nou ja, zo ging ik alle plekjes mooi bedel en zo vol mogelijk dus omheen werken. Dan neem ik de hals een beetje mee. Oh, ze is niet hele oren kleur. Dan doe ik altijd wel een beetje net het bot. Een beetje de restjes, die smar ik daar wat, maar wel goed iets smarren als je een streep krijgt natuurlijk. Nou, en dan heb je de eeren een beetje. Dat het alweer wel goed iets smat is. Dat is net over de vlekken krijgt, dat is net mooi. Nog eens goed mij hebben. Naar de hierlijn en dat vind ik zo handig met zijn hierbaan. Dan smast het net helemaal in de hier, maar dan smast het met je in de hierbaan om. Dan zit het net helemaal in de hier. Nou, even checken. Hier en daar nog vlekken zitten. Ik ben een beetje droef hier, zeg ik. Dat zei ik ga echt vet en droeg worden, dus dat is wat irritant. Wat ik dan zelf eigenlijk altijd broek, is Blistex. Broek ik net dadelijk, maar puur voor die droege plakjes. Ik wil iets voor vast ding of zalven, maar nou, ik vind het zelf net fijn werkje. Als ik droege lippen heb, broek ik eigenlijk alleen nog Blistex. Vind ik toch wat fijnst. En die doe ik dus echt op die droege plakjes die ik dan een beetje heb. Nou zo, de basis is er. Ja, ik vind dit gewoon zelf heel fijn. Dit is gewoon een soort rouge stick. Beetje hier, een beetje hier. Nou, en ik ben zelf van de vingers het zil net alle fysicisten zitten net mee hier zijn. Maar ik ben geen fysicist, hè. Daar zei ik van, doe gewoon vooral wat zelf fijn vies. En wat voor die werkt. Ik vind het zelf wel heel fijn altijd. En nou, om het allerraarste, reetste er wat bij te hebben, doe ik nog even een keer met het spoelsje erachterom. Maar dan een beetje gewoon blauw en net te roze. Tada, ga ik een kleur op de wang. Nou, dan gaan we naar de wenkbrauwen. Nou, ik ga mijn wenkbrauwen tatoeëren met mijn zusje. Ik heb mooi een beetje naar beneden kamer. Dus ja, ik heb er zit een mooie waas achter mijn eigen wenkbrauwen. Dat het Ilse erop tatoeëert. Dus dan ligt je ze altijd mooi vol. Je kunt het ook wel een beetje zien. En als ik dat dan zo omheen kwam, dan wordt het mooi in geheel. Dus dat vind ik zelf wel heel fijn werken. Hoe ik het net bij te tekenen, is het gewoon al clear. Mocht ik wel eens echt op stap gaan en nog wat meer willen, dan nou, ik kies altijd maar zo'n platleedje, ik nog wat meer omzetten. Maar ik vind die natuurlijke look, dat het net heel bot tatoeëert is en helemaal in het model, maar gewoon dat er een beetje
ja, een schaduweffect achter die eigen wenkbrauw zit, vind ik zelf gewoon heel mooi. Dan blijft het heel natuurlijk. Als ik mijn handen in was, zit natuurlijk al die rouge en foundation op. Een handdoek. Hey, doe maar. Handdoek. Handdoekje. Nou ja, dus dit is eigenlijk wel een beetje de basis. Nou ja, vroeger deed ik altijd maar het eegpotleert echt hele dikke rollen heen en weer. Ik houd van echt heel bot. Maar ja, ik ben natuurlijk geen 8 jaar meer, jongens. Dus ik doe nu een heel liets lijntje. Ik begin vanuit de midden. En die doe ik hierheen. Dit is het eigenlijk. Ik weet het allemaal goed, shirt, maar dit is het verschil. Je zit net. Dan een beetje van de midden naar de zijkant. Dus heel zachtjes, net meer zo bot als vroeger. Dan die ik hem er echt gewoon tussen en dan plank aan. En dan soms heb ik nog wel mij zo'n vleugeltje. Ja, dat ben je echt in de die het hip, maar wat er nou niet meer om denken. Mascara. Ik ben eigenlijk nooit erdoor iets zonder mascara. Ik vind het gewoon fris staan. Dan zat ik zei die band die hadden die s'nachts altijd wekker te mijn nu wel. En dan is het gewoon fijn om er in ieder geval fris uit te zien. Dat is het dan het best oké, maar wat het dan maar zal likken, zeg maar. Dus ik ben eigenlijk altijd mascara doe ik sowieso op. De rest heb ik nog wel eens ook hut maar te hoerslaan. Dat maakt me niet zo maar mascara altijd. Ja, en kies verkeer om alleen nog boven te doen, dat zeg je meestal toch. Dus als het hut maakt, dan is dat prima. En als het mooi is, dan doet dat natuurlijk alleen nog weg. Auw, dat ben je in tegen. Net in tegen, maar jongens. Nou, dus alleen nog op de bovenste. Maar ik kies echt verkiezen om nog een beetje op de onderste te doen. Ik vind het zelf een mooi steen, mooi iepen. En ik had hier wel waterproof. Dan bloot het wat langer mooi zitten. Nou, kijk of een greentje wel. En nou, en vroeger weer de mascara en dik. Nou net mee gewoon een beetje boven en een beetje onder. Hartstikke leuk. En dan de lippen. Ik vind het zelf fijn om een licht randje te doen en dan in te vullen met een lipstift. Maar zoals ik zei, door de weekend gebruik ik alleen nog deze. Dus die broek ik op een wang en op de lippen gewoon een beetje dat er een tintje op zit. Maar van ook wel even uitgebreid. Dus een licht randje. Hele lichte kleur, hoe dat hier is zo donker, maar ik vind het zelf wel fijn om een beetje het model erin te brengen. Stel met z'n volle vastjes, dat haast aantal, maar van mij vind ik dat wel fijn. En dan vul ik hem in met een lipstift. Nou, dat is het eigenlijk wel. Check. Nou, dan kies je nog verkeer, zoals het zei van, hey, dan nog even een keer dit erdoor. Zo. En een soort hierlakje voor de hollen. Nou ja, en dan werd het tiert, de krul met inmiddels alcohol, make-up zit erop. Dus kijk nou het hieringmodel van. Nou, en dan het laatste deeltraaien is mijn hier. Ik hier natuurlijk al in de krul zetten. Ik doe er net heel vol om. Ik ga een beetje olie, dat smaakt even, doe een beetje in de hand, dat het een beetje, omdat ik echt wel plus hier heb, dat het een beetje gezond is. Dus dat zit ik even pakken. Dus dat ook echt maar heel minimaal, 2 druppels, net ervoor. En dat smaak ik heel lichtjes in de puntjes. Dus net bovenop, maar echt puur alleen nog in de punten van het hier. Nou ja, en dan geef ik er roeg bij de vingers wat erheen. Net wat zet je hem sugar. Want die krullen zakt je vanzelf wel wat. Dus gewoon puur een beetje van het gevoel. Even hoe het beginnen. Ik ga mijn scheiding, ik weet het is net hipje en willig is een scheiding in de midden. Kijk maar net al wennen, ik ga hem altijd hier. Dat valt er automatisch in. Dan ga ik wel eens een discussie over mijn jaren. Want jaren is natuurlijk helemaal verdisserteerd en helemaal hip. Maar ik heb het bezocht. Maar nee, ik bevoel me net. Ik hou de scheiding mooi hier. Dat jet baby. Heel een beetje heel lekker in. Ik doe altijd vaak even de vingers staan en dan doe ik het omheen. Dat er een beetje volume in komt. En dan doe ik direct. En voor de rest een beetje voor de kroon, maar dat is het. Nou ja, en dan kijken we een paar dagen vooruit. Dit is het. Dus ja, dit is een beetje mijn look. Clean, gewoon maar van de moment die dit zag, wat lekker zit. Een spiekerbroekje bij een shirtje. Make-up. Ik doe dus eerst de krul niet hier, die laat ik lekker alcoholen. Ondertussen doe ik make-up. Nou ja, de ene keer wat meer dan de andere keer. Ik ga nu even iets meer die in de machine, wat de routine daarvan is. Dan nog even wat olie en hierlak niet hier. En dat is het al wel zo'n beetje. Dus ja jongens, ik zie hem even
In het volle lucht, chilletje. Tada! Beetje bijlucht. Dit is het. Net meer, net minder. En zoals ik zei, de ene keer lukt het wat beter dan de andere keer. Ik geloof dat het nou wel aardig slag is, maar ik kijk wel eens meer kroon bovenop. Maar ja, het is maar correct hoe het valt. En ik ben dan extra van, dit is het. Dus ja, dit weer een beetje mijn hier- en make-up routine. Nou ja, voor degenen die het onvregen hier, ik hoop dat ze er wat aan haast. En ja, dit is eenmalig jongens. Ja, het is echt net mijn hobby hier en make-up doen. Maar voor een keer, ik denk dan, lekker Jim Tankensje hoe dat dan zit. Ik heb wel eens vaker de vraag gekregen hoe ik het deed. Nou, zo dus. Ik doe echt maar wat. Wat ik vooral mij aan wil is, wees zuinig op die hier. Dus broekensprayers, heatspulbroeks, zoals een föhn of een krultang of een stijltang. En broek in die dye-crème en in die foundation iets met SPF. Dat is gewoon wel een beetje beschermd, een beetje in de zin. Dat wil ik in ieder geval nog mij aan. Vind ik wel heel wichtig. Ja, ik zou zeggen, voest dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwe tonk omheen. En via het net een chill te downloaden voor je tablet als telefoon. Hey, wat een night vlog. Hoi hoi!